hele goede morgen. Het is vandaag Valentijnsdag. Ja. We hebben eigenlijk helemaal geen planning. Ja, het is niet zo dat we het heel graag willen vieren of zo. Maar zijn wel vandaag 9 jaar samen, hè? Dat je het weet. Dus zeg maar niet onze officiële anniversary, maar op Valentijnsdag hebben we dus elkaar. Want we hebben elkaar voor het eerst op Twitter gesproken. En het was toen Valentijnsdag toen we elkaar voor het eerst spraken. Dat is het even uitgelegd. Maar vandaag is het dus Valentijnsdag. We hebben helemaal niks gepland. Maar Nessie is vrij. We zijn gewoon lekker vandaag met elkaar. Ik heb echt een slappe lach met Nessie. We hadden net echt even een binnenpretje. Maar we gaan ons even klaarmaken. Oh, laat me los! Maar het is toch goed met en dan gaan we even op pad. Ik had een heel leuke outfit. Maar ja, Sky ja, en ik vind het heel mooi. Ik kan je niet naar zien. En klaar. Het is zo'n doorschijnende trui. Ja, heel doorschijnend. Jalla, uit. Dat is te veel. Jas en ik was er heel trots op. Ik had een heel mooi outfit. Dit, dat. En nu moet ik hem uitdoen, Vanessie. Jalla. Uit. Nou, ik ben echt... Weg. Ik ben echt... Dit is mooier. Hier, zie je? Badjas. Doe maar je badjas aan. Nou, het is echt een heel mooie trui. Nee, is... je ziet te veel. Doe normaal. Uit. Oké, guys. Ik heb mijn nieuwe jas aan van Naked. Collection. Nessie vindt mijn nieuwe kledingcursus niet zo mooi zoals je hoort. Je hebt een kaartje aan me. Oh, knip eraf. Pas op voor je babyhaar, hè? Wat? Ja, tipop! dus een topje van Naked, jas van Naked, broek van de Primark volgens mij. Wacht nou even. Ik laat even mijn topje zien. Dit is mijn topje van Naked. Ik voel mijn outfit echt totaal niet. Dat deze is veel dan beter. Die andere was echt Naked. Oh, diva bitch. Oh, jas. Pino. Het is wel echt een opdreven jas. Ik ga stuk. Zet mij in de comments. Hot or not? Simon vroeg mij wat ik dit jaar dus voor Valentijn wou. En ik zei, ik wil eigenlijk helemaal niks. Hij had trouwens ook helemaal geen cadeau. We hadden geen cadeaus aan elkaar geven. Maar ik wil wel heel graag bloemen. Dat vind ik wel leuk. Oh ja. En weet je wat echt geinig is? Weet je nog dat ik 2 of 3 jaar terug tegen jou zei van... Ik koop nooit bloemen voor mij. Ja, dat vind ik heel want, goed. Want ja, die dingen gaan toch door. Dat boeit me niet. Maar ik kan nu dus echt gewoon genieten van mooie bloemen in huis. Nou, gaan we regelen toch? I'm getting older. Ja, maar ja. Ik heb dus even opgezocht. We zijn natuurlijk heel last minute. Want het is al 14 februari. Maar je kan dus wel bloemen afhalen bij bloemenwinkels. Maar we hebben niks besteld. Dus even kijken of we voor de deur ook wat kunnen fixen. Oh guys, we zijn er. Kijk, we hebben geluk denk ik. Ik weet alleen even naar binnen mogen. Denk je van wel, Nes? Ik heb alleen geen mondkapje. Ik heb net een boeketje samengesteld. Een beetje geïnspireerd door deze. Vooral de kleuren dan. Vond ik heel erg mooi. Met van deze roze erin. En deze. Je hebt een... speciaal en die ziet er zo uit. Maar hij is nog niet open, dat zie je nog niet. De mooiste bloem. Oh ja. Kijk mijn boeket jongens, kijk hoe mooi. Heel mooi kleur, ik vind hem nog mooier dan op de foto. Die blauw erin, vind ik heel mooi. Ja. Hallo? Ja. Dat is heel mooi. Ik ben er ook echt blij mee, man. Dus ik ben echt oprecht zo blij met mijn boeket. Ik had echt niet verwacht dat we het zo mooi zouden kunnen samenstellen. Ik ben echt, echt gelukkig gewoon. Ik, eerlijk is eerlijk. Je hebt wel de mooiste bloem van iedereen daar. Nou, iedereen had allemaal bloemen gehaald en zo. Maar ik vond mijne echt gewoon andere level. Dus ik raad jullie gewoon aan als jullie bloemen halen. Om gewoon even inspiratie op te doen online. En dan een beetje je eigen touch eraan te geven. En dan krijg je dit. Hoe leuk. Dankjewel NS. Jij bedankt. Bij de kast was wel een beetje voor scheut. Ten eerste, ze praat geen Nederlands, ze praat Engels en dan word ik heel ongemakkelijk. Ten tweede vroeg ze mij van, is het een cadeau? Ik zeg nee. En toen keek ze me heel raar aan van, oké. Okay. Toen keek ze me aan en zei ik, is voor mijzelf. Dat is heel zielig. Met mijn illegale Engels uitleg het gewoon voor mezelf is. Ja, beter dat je het zelf had dan... Als ja? ik het doe, ik zou nooit zo'n mooie boeket weer gemaakt hebben. Nee, dat is ik zou gewoon, maar ik vind het ook echt leuk. Pakken wat ik daar zou zien. Ja, maar ik vond het ook echt leuk om met jou daar naartoe te gaan en gewoon uit te kiezen. Ja. En ik gewoon een leuk boeketje heb. Beter dan dat je zeg maar van de Albert Heijn eentje geeft aan mij. Oh. Ik vind ze toch, ja eerlijk, het doen allemaal van die hartjes en zo ertussen. Ik vind dat echt helemaal niks. En wat gaan we nu doen? Ja, want ik wou net even vragen wat gaan we doen, maar dat is niks. Het is wel een koffietje halen van mij dan. Gewoon bij de Mackie, is lekker onderweg. En voor vanavond heeft Nessie dus
allemaal pizza's voor ons gehaald. Dus we gaan lekker een pizza night van maken. Love it. Ik heb er echt zin in. Ik weet ook niet waarom ik zo vrolijk ben. Waarschijnlijk omdat de zon schijnt. Ja, dat is wel lekker, hè? Ja, heerlijk. Kan je hier wel uit trouwens? Oh, je bent zo illegaal aan het rijden. Ik dacht dat ik op de fietspad zou gaan, hè? Ik zou het doen hoor, maar stoplicht. Je wou het doen, niet lullen. Last moment heb je gezien dat het niet meer kon. Eerlijk. Ik zou het wel gedaan hebben. Eerlijk. Last moment heb je gezien dat het niet meer kon. Ja, de stoplicht ging op. Het is heel jammer dat je nooit gezellig meedoet bij mij. Ja, jij drinkt koffie en ik moet hamburgers vreten. Dat is toch niet gezellig meedoen? Ik heb macarons besteld. Ja, maar ik eet toch wel een macaron mee? Hallo. Wil je nog een kleine cappuccino? Alleen die macarons. Ja, toch? Ze bedoelt suiker of melk. Kunnen we aansluiten? Ja, dankjewel. Ze bedoelt of je de suiker bij wil. Ja, macarons. Wij zijn net thuis. Ik heb nu een weddenschap met Nessie. We zien zo'n vijvertje. En iedereen is daarop aan het lopen, zeg maar. En Nessie zei voor 500 euro. Wat zei je nou? Als je het water is, doe je het fijn werken. Ja, maar er zit dus ijs op, dus dat kan niet. Dus ik tegen hem, ik geef jou een 100 euro als je op de ijs gaat staan. Stefan gaat zo doorzakken. Oh my god. Ik heb even een andere jas aangedaan. Wat heb je gedaan? Sneeuwschoen aangedaan? Sneeuwschoen aangedaan. Oh ja, dat is me zo'n challenge. Ik heb lekker een koffertje mee. Kijk, guys. We zijn er. Dit is de challenge van Nessie. Ga je er echt op? Kijk. Nee, doe normaal. Oh my god. Oh my god. Nee. Doe normaal. Nee, Nessie. Nessie. Hard man. Nee. Doe normaal. Oh Nessie, ik durf niet. Nee, doe normaal. Jawel, kom nou maar gewoon. Jongen, ik weeg 85 kilo. Oh my god, ik durf het niet. Oh my god. Oh, hoe kan dit? Oh my god. Het is toch gek, man. Dit hebben we zo lang niet in Nederland gehad. Zitten er al die eenden hier, hè? What the fuck zeg jij? Zitten alle eenden hierin? Dit is zo grappig. Ik ijs uit de film. Kijk, guys is gewoon letterlijk op het ijs. Oh! Onze kunstjes te tonen. Dit is echt geweldig. Want ik zeg je wel eerlijk, ik zou niet schaatsen, man. Ik kan dat sowieso niet, man. Zelfs kiezers aan het schaatsen. Wel leuk. We gaan hier omheen lopen, hoor, want... Ben je bang? Ja, het is wel, kijk, ik ga nu schaatsen voor jullie, hè? Alsjeblieft, niet flikkeren. Hollen, als je valt, zijn we nog verder van huis. Het ijslopen was echt zo geweldig. We hebben het allebei nu ijskoud, dus we gaan nu even lekker onze pyjama aandoen. We gaan op de bank zitten, we gaan pizza in de oven doen en we gaan gewoon echt lekker binnen genieten. De overgang van buiten naar binnen is wel echt heel groot, hè? Oh, dat is zo lekker gezicht. Oké, qua pizza's hebben we 2 keer tonijn. 1 keer bolognese en 1 keer spinazie. Nes, welke wil jij? Spinazie, dan wil ik een zoetje op. Oh, that's not a bad idea. Ik ga voor tonijn. Dat is echt mijn lieveling. En ik doe er lekker uitjes op. En voor mij ook chilipeper. Want ik wil natuurlijk doodgaan. Oh, net geleden overal. Misschien wil ik ook 1 stukje. Oké. Deze stukjes voor jou. Oh yes! First pizza, yes! Oh my god! Ik heb hier zoveel zin in. I can't. Dit is gewoon de perfecte pizza voor Miriamma.